Wij gaan proberen een Guinness World Record te verbreken vanavond. Ja. Welk record gaat er verbroken worden? De meeste aantal high fives in 3 minuten met mascotten. Het gaat om 381 high fives, staat het nu op. Dus we moeten er 382 halen. Realistisch? Het zijn er een hoop, maar ja, we hebben er goede moed in, dus we hebben er wel vertrouwen in. Zit er nou een bepaalde tactiek achter zo meteen? Zeker, daar zit zeker een tactiek achter. En dat ziet er eigenlijk uit dat kinderen in een rij moeten gaan staan in een vak. En dan achter elkaar aan eigenlijk losgelaten worden. Dus wij noemen het eigenlijk een go-go-go systeem. Wordt het nou zo meteen ook een echt officieel wereldrecord als het gehaald wordt? Ja, dan wordt het een officieel wereldrecord, ja, dat klopt. Ja. Dus er staat straks ook iemand streng toe te kijken of het allemaal goed gaat? We hebben 2 onafhankelijke mannen die komen kijken of het allemaal goed verloopt zoals Guinness als eis heeft gesteld. En dan filmen we het. En dat moeten we opsturen naar Guinness. En dan gaan zij de telling voor ons doen. Dus helaas weten we vanavond nog niet of we het hebben gehaald. Maar we gaan uiteraard zelf natuurlijk een schatting maken vanavond. Verschillende pogingen werden er gedaan, maar steeds waren het net te weinig high fives. Na een wijziging in de tactiek was dit de eindstand na de allerlaatste poging. De laatste poging hadden we er 389. Het record is verbroken. En hoe ging het bij jou? Ja, prima. Was dat leuk? En het is jullie gelukt. Ja, absoluut. We zijn wel allemaal wel blij dat het is gelukt. Dan doe je een aantal ronden. Ben je dan niet op een duur heel erg uitgeput? Nou, dat valt wel mee, omdat je natuurlijk alsmaar gewoon hier zo weer heel veel moet wachten. Dus het valt wel mee hoeveel je uiteindelijk moet rennen. Ja. Hoe is het met je hand? Leeft nog. Ja? Ja. Hoeveel high fives heb je gegeven ongeveer? Dat weet ik niet. Genoeg. Ja. Hoe is het met je hand? Nou, zoals je kunt zien is hij al een beetje rood en ik denk dat morgen wel blaar op gaat zitten hoor. Maar het is gelukt. Ik wou zeggen, hoe was het? Nou ja, het was heel erg leuk. Af en toe een beetje pijnlijk, maar je moet door de pijn een beetje doorlachen hè. Ja, ik denk dat het half uur echt wel dat ik meer dan bijna 2000 high fives op een gegeven moment wel heb gehad. Nou, mijn hand gaat het wel voelen hoor morgen. Fijn dat het beloond is. Ja, zeker, ja zeker. En wij allemaal van Jeugdvakantieweek zijn super blij dat het ons gelukt is. Ja. High five.